Ik ben vorig jaar bij Project 20 binnengekomen omdat ik in mijn dorp Leemle een project had wat ik verder uit wilde rollen. Maar ik wist eigenlijk niet gelijk hoe ik dat zou moeten doen. En op dat moment kwam ook eigenlijk Project 20 bij mij in de mailbox rollen. Hey, Project 20, ben ik net nodig om mijn project goed vorm te geven? Nou, het project is eigenlijk dat we een dorpswinkel hadden in ons dorp Leemle. Maar de man die het bestierde kon daar zijn boterham niet meer mee verdienen en is daarmee gestopt. En dat was op zich niet zo raar. Maar goed, uiteindelijk willen we natuurlijk met de leefbaarheid van de kleine dorpen, willen we juist dat er een supermarkt zou blijven bestaan. En toen heb ik eigenlijk de handschoen opgepakt om te zeggen van, hey, dit is een hele mooie taak voor mij om hier toch weer nieuw leven in te blazen. En van daaruit heb ik Project 20 eigenlijk gebruikt om dat project verder vorm te geven. Ja, dat moet ik eerlijk zeggen, dat Project 20 mij in die zin scherp heeft gehouden, dat mensen met jou meedenken, dat ik ook mee heb kunnen denken voor anderen om hun project te kunnen realiseren. En dat gaf een hele goede vibe, waardoor iedereen scherp bleef en ook wist, de volgende bijeenkomst moet ik mijn volgende stap hebben gezet. En dat is denk ik de meerwaarde geweest van Project 20. Maar in de eerste bijeenkomsten zijn we best wel flink aan de tand gevoeld door een paar landelijke bekende journalisten die me wel scherp hebben neergezet van ben je niet met een Mission Impossible bezig. En uiteindelijk is dat natuurlijk ook goed om gewoon ook een tegenwicht te krijgen, om ook echt te kunnen zien van is mijn project nu daadwerkelijk te realiseren. En uiteindelijk is dat ook prima gelukt door vijf of zes sessies bij elkaar te komen en met elkaar te kijken hoe je dat plan op kunt zetten, daar een goede doelstelling op kunt plakken en dan met elkaar kijken hoe je je doel uiteindelijk kunt bereiken. Nou, uiteindelijk heb ik het hele project doorlopen, want in het hele proces heb ik een enquête uitgeschreven voor de dorpsinwoners, want de winkel was dus ter ziele. En dan moet je de mensen dus weer motiveren om aan te tonen waarom een winkel wel levensvatbaarheid heeft in het dorp. En in dat hele project ben ik erachter gekomen van dat het eigenlijk in een soort vorm van coöperatie zou moeten. En de coöperatiegedachte houdt eigenlijk in dat je mensen dus meekrijgt met jouw plan om die winkel te realiseren, want dan wordt het een winkel van en voor de inwoners van Leemle. En toen heb ik dus een enquête uitgeschreven en heb ik de mensen gevraagd van, als je voor €20 in de week aan boodschappen wil afnemen, dan hebben we voldoende om een start te kunnen maken. En uiteindelijk heeft meer dan de helft van de inwoners van Leemle heeft daarvoor getekend. En dat was dus eigenlijk het punt waarop ik zei van, dan kunnen we het dus ook vorm gaan geven. Ja, Project 20 is dan een groep mensen die natuurlijk ook allemaal met hun eigen project bezig zijn. En dus met elkaar hebben we denk ik elkaar heel goed scherp kunnen houden. Hebben we regelmatig bijeenkomsten gehad waar iedereen zijn eigen plan weer kon presenteren. En ook met een duidelijke doelstelling van wat ga je nu de komende periode weer doen. En die structuur heeft denk ik gemaakt dat mijn project echt goed van de grond is gekomen. En mocht dat lukken, dan hoop ik dat het een voorbeeld is voor meerdere dorpen in het land die denk ik met een coöperatieve vorm best veel dingen op kunnen gaan zetten. Je neemt de mensen mee in je plan. En dat is hartstikke goed gelukt.